De amateurvoetballers die zitten natuurlijk nog midden in de winterstop. Maar in de zaal gaat de competitie natuurlijk gewoon door. We gaan kijken naar een samenvatting van een wedstrijd die vrijdagavond werd gespeeld tussen Amicitia Bertzegers en Veerhuis. Promoveren naar de eredivisie en dan serieus meedoen boven in de competitie. Het overkwam Amicitia dit seizoen. De ploeg in de blauwe shirt speelt er toetswedstrijden in de Jo Gerrishal in Remun. En de gasten komen uit het ganse land. Deze tegenstander is Veerhuis uit het Noord-Hollandse Horen. Die ploeg staat niet eens zoveel leger op de ranglijst. Amicitia dat dit seizoen gewoon ijzersterk staat om een keurige vierde plek in de competitie. En zo kan het dus zomaar gebeuren dat de promovendus favoriet is in deze wedstrijd. Veerhuis is gewaarschuwd. Ze zullen deze ploeg zeker niet onderschatten. En Amicitia is gevaarlijker in die eerste helft. En daar komt de kans aan en de redding. Prima redding van keeper Arjan Heerland op de inzet van Peter Jan Erkes van Amicitia Bertzegers. Aanval gaat dan door. Amicitia weer in balbezit. Rondspelen. Proberen het treinwinst te boken. En dan kan opnieuw het shot komen en weer de redding. Tot 2 keer toe een shot van Peter Jan Erkes. En de keeper van de gasten die in actie moet komen. Veel balbezit voor de toesploeg. Passaribo moet opletten dat hij de bal niet kwijtraakt. Maar dan gaat hij door en dan hield hij de bal binnen. En dan kan er voor zitten. En dan komt de kans in de goal. 1-0 voor Amicitia Bertzegers. Het doelpunt wordt uiteindelijk gescoord door Michelle Meerburg. Op de prima voorzet van Vert Passaribo. En zo staat de toesploeg op een 1-0 voorsprong na 5 minuten zuivere speeltijd. Aan de andere kant, de shot op de paal. 1-0 op het scorebord. Toesploeg op zoek naar een tweede treffer. Dit is een prachtig steekbelk en het doelpunt. Ilias Ramdani heeft gescoord met een stiftje over de keeper heen. Dat het prachtig afmaken. En brengt zijn ploeg op 2-0 voor. Een hele goede start van de toesploeg in deze wedstrijd dus. En de gasten die lange reis waarschijnlijk nog in de been hebben, komen nog niet echt in haar spel. En als ze er een keer langskomen, staat deze man er nog. Benze Mezaros, de troebare keeper van Amicitia. Bal kwijt en de overname. Uitbraak en uithalen en weer de redding van Benze Mezaros. ...2-0 nog altijd op het scorebord. En ze proberen het van afstand. Maar dat is geen probleem voor de keeper van Amicitia Bertzegers. Slordig balverlies. En dan komt de 3-0 aan. Oh! Ilias Ramdani kreeg de voet er wel tegen, maar kreeg de bal niet de goede richting in. De bal was goed uitgespeeld. Net niet goed genoeg. Nog altijd 2-0 op het scorebord. En dan weer eens de snelle uitbraak. Dankzij Benze Mezaros. En het shot. En een goede redding. En in tweede instantie geen doelpunt. En we zien wel dat ze erin vliegen bij de toesploeg. En de allergrootste kansen van de wedstrijd zijn nog altijd voor de toesploeg. Geen Veerhuis dan gaat terug doen. Jawel, shot van afstand. Weer een prooi voor Benze Mezaros. Hij wacht niet. Gelijk weer een uitworp. En dan komt er. Oh, veel langs. De omschakeling razendsnel bij de toesploeg. En zo zijn ze op haar gevaarlijkst. De tegenstander proberen te laten komen. En ondertussen zelf in de counter met scherp uithalen. Goeie aanname. En het afstandsshot wordt gepakt door Arjen Heerland. Die best wel veel te doen heeft in die eerste helft. Dan is het toch nog maar 2-0. En dat is natuurlijk niet genoeg. De doelpunt is zo gemaakt. En dit is een enorme kans. Maar de scheidsrechter geeft dan geen voordeel. En dan kan ik me voorstellen dat ze bij Veerhuis kwaad zijn op de scheidsrechter. Een grote kans om zeep geholpen door het fluitsignaal terwijl het voordeel was. En de vrije trap is klemvast in de hein van Benze Mezaros. En zo zit het Veerhuis ook niet echt met. En gaat de toesploeg gewoon door met scoren. 3-0. Vert Passaribo krijgt de bal helemaal vrij bij de tweede paal. Terwijl Veerhuis nu echt de kluts kwijt is in de slotfase van die eerste helft. En 3-0 is dan de ruststand. De toesploeg op Rozen. Nog geen doelpunt tegen gehad. Zelf 3 keer scoren. Dan mogen ze het eigenlijk al niet meer weggeven. Maar iedereen die zelf voetbal een beetje kent, hij weet dat het dan nog lang niet gedaan is. Want 3 doelpunten
Die hebben ze ook zo gemaakt in de zaal. En dat gaat Veerhuis proberen door de keeper te wisselen. We zitten met nummer 3 de speler. Dus kwamen Nimako, die heeft het groene shirt aangedaan van de keeper. Maar dat is gewoon een van de spelers. En ze gaan het proberen uit te spelen. En dat lukt ook. De eerste treffer van de wedstrijd voor Veerhuis. Gallery play met een man meer. En nemen dus opvallend veel risico al bij de start van de tweede helft. Maar het levert al meteen resultaat op. Dat wat de eerste helft niet lukte, lukt nu wel. En dan gaan ze door. En de kans is heel groot. En Albina meteen de tweede treffer. En nu lijkt Amicitia enigszins de kluts kwijt. Ze komen er niet meer doorheen. En de gasten zijn feller. En dat doet Holen. Is vrij. En dan staat er gelukkig nog de keeper, Benzema Zaros. Het doel wordt leeggelaten. Gallery play. 5 tegen 4 veldspelers nu. Het shot en de redding. En dan de uitbraak. Ja, en nu mocht er vallen natuurlijk. De keeper is weg. En de goal. Opnieuw Vert Passaribu. En dat is natuurlijk het risico waar ze neemt als ze een veldspeler uit spelen in plaats van de keeper. Dan is zo'n uitbraak natuurlijk nog extra gevaarlijk. 4-1. En dan ligt de wedstrijd gespeeld. Maar dat is nog niet gespeeld, want hier is opnieuw in de treffer. Veerhuis komt terug. En dan is er nog een kwartier zuiver te spelen. 4 tegen 2 op het scorebord. Dan wordt het nog erger. Een prachtige redding van Benzema Zaros. De inzet. Balverlies. Oh, en de goal is leeg, maar de bal gaat er neven. Ja, zoveel risico neemt ze. Zonder keeper spelen natuurlijk. Maar dan moest ze wel scoren. In dit geval lukte het Amin Elalji even niet. Ondanks de prima onderschepping, dus geen doelpunt. Wordt het dan nog spannend. Het uitspelen 4 tegen 3. Ja, nu kunnen we toch echt zeggen dat Veerhuis terug komt in de wedstrijd. Het verschil nog maar 1 doelpunt. En het geluif is terug bij de gasten uit Horen. Er is nog een flink stuk van de tweede helft te voetballen. We zitten nog niet eens op de helft. En opnieuw de keeper aan de kant bij Veerhuis. Anu op zoek met 5 tegen 4. Nou, de gelijkmaker. Rond spelen en dan gaat dat erin. Hens zeggen ze bij Amicitia Bert Segers. De spelers zijn kwaad. Ze zogen dat de bal via een hand in de goal ging. Scheidsrechter had het niet gezien. Hij zei dat gebeurde met de kop. En dus telt er. En dan is het zomaar 4-4 geworden. En het Amicitia Bert Segers de hele wedstrijd voorgestaan. Maar is het gelijk geworden. En dan moeten ze nog opgeletten dat ze hier niet tegen een nederlaag gaan aanlopen. We hebben hij dit verwacht met een 3-0 ruststand. Veerhuis sterker in deze fase en gevaarlijker. Uithollen. Oh, en de fout van de keeper van Amicitia Bert Segers. Benzema Zaros krijgt de bal. Krijgt de voet niet tegen de bal en doet afgrijnzen van iedereen die de toesploeg een overwinning gunt. Scoort Veerhuis de 4 tegen 5. Voor het eerst op voorsprong. En nu moet de toesploeg natuurlijk weer komen. 4 doelpunten op rij tegen gehad. En een achterstand op het scorebord. Kunnen ze nog terugkomen? Het afstandsshot gaat over. En zo zit het even niet met aan de kant van de toesploeg. Afstandsshot en de redding van Arjen Heerland. Hij doet nu heel druk kreeg. En nog even geblesseerd raakt, maar hij kan doorvoetballen. 4 tegen 5 op het scorebord. Gallery play nu. En de gelijkmaker. Het is Michelle Meerburg die opnieuw scoort. 5 tegen 5 verder in de wedstrijd. En spannend tot de laatste minuut. En zo zien ze dat de tactiek van de gallery play met een man meer toch heel effectief is in deze wedstrijd. En dan dit moment. De kopbal. En gaat de bal erin en gaat erin. 6 tegen 5. Michel Meerburg heeft het dan toch gedaan. Kreeg de kop op een onmogelijke manier tegen de bal. Op zo'n hele verre bal raakt er hem net aan. En dat is precies genoeg. Kijk maar eens in de herhaling wat er gebeurt. De lange bal. En via de keeper stuitert de bal tergend langzaam over de doellijn. En dan is daar weer de voorsprong voor de toesploeg. Het publiek gaat op de banken staan en moedigt ze aan. En probeert nu ook de tegenstander uit het spel te halen. Gallery play aan de kant van Veerhuis. 5 tegen 4. Weer proberen uit te spelen. Maar het is druk toch. En nu staat de toesploegveld te verdedigen. Bij hem is het vrij en dan horen we de scheidsrechter fluiten. En het bleek Emes iets op het veld te gooien te hebben. Hij schoof een plastic flesje over het veld heen. Vanuit het publiek gegooid. En dan moeten die even natuurlijk toegesproken worden dat dat niet de bedoeling is.
verbaal kunnen ze natuurlijk veel doen om de tegenstander misschien uit de wedstrijd te halen. Maar met flesjes op het veld gooien, dan ja, daar ligt natuurlijk een grens die ze niet over mogen gaan. 6-5 op het scorebord. Komt er nog een treffer, bal veel langs. En de tijd tikt langzaam weg. Uit de afstandsshot gaat over. Wel nog een corner gegeven. En de zenuwen gieren door het lief van iedereen en alles hier aanwezig in de Jo Gerritszal. Komt er nog een gelijkmaker, bal gaat over. Shot was van Dennis Pals. 4 seconden nog op het scorebord. Nog 1 keer zitten en het is gedaan. Lukt het nog Veerhuis om de gelijkmaker te scoren. Dan komt de bal, de voorzet is niet goed. En dat betekent dat Amicitia Bert Segers hier gaat winnen. Met nog 1 seconde op het scorebord. Gaat deze ploeg het nummer goed heen geven. Het is afgelopen, de wedstrijd is voorbij. Nog 1 keer zitten misschien, bal veel langs en het is gedaan. Opnieuw een overwinning voor Amicitia Bert Segers. 6-5 in een spectaculaire wedstrijd. En de 3 punten blijven in Romein. Je hebt gezien, bloed, zweet en tranen. Dit was een, ja, hoe noemen ze dat, 6 punten wedstrijd. Hè? Of ze komen gelijk of je komt 6 punten los te staan. Dus dit was wel een hele belangrijke overwinning om dat gat toch te slaan inderdaad. Het publiek is aanwezig. Ja, ze verwachten ook veel van ons, maar ja. We hebben aan onszelf te danken. We staan toch in de top 4, dus de teams komen ook hierheen nou met in de achterhoofd van dit is geen ploeg meer die tegen degradatie strijdt. Hè. Ik denk toch dat je erin blijft geloven, want we staan 3-0 voor, 4-1 staan wij voor. Dat we toch nog het kunnen opbrengen om door te zetten en niet de kopjes te laten hangen. Ik denk dat dat echt ook doorslag heeft gegeven. Dankjewel.